Dit weekend is het zoiets, de opening van het culturele seizoen in Rummen. Oproer 2015. De programmaboekjes zijn gedrukt en de laatste voorbereidingen werden deze week getroffen. Het is een drukke tijd, ook al de voorbereidingen vooraf hoor. We komen nu de laatste tijd natuurlijk sowieso veel meer bij elkaar om de laatste puntjes op de i te zetten. Maar ja, er moet een hoop geregeld worden door het jaar heen en dat betekent dat je dat ook wel vrije tijd moet opofferen. Dit is onze studio. Samen met mijn zus heb ik een ontwerpstudio voor grafische vormgeving. En ja, onze expertise die willen wij graag aan Oproer eigenlijk geven als het ware. Omdat we graag willen dat het ook gewoon goed op de kaart wordt gezet. Wij doen on- en offline communicatie. Dus dat betekent dat wij eigenlijk alles wat in een communicatieboodschap verteld kan worden in een mooi jasje gieten. Dus dat betekent dat we of een folder of een brochure of een website ontwerpen, maar niet technisch uitvoeren. Daar hebben we dan partners voor. Sowieso het logo, de affiches die door de stad heen staan, de flyers, achter de podia zullen dadelijk grote bannerdoeken gehangen worden. Ja, eigenlijk allemaal de zaken waar het logo op terugkomt, of wat je in ieder geval in de Oproerstijl ziet, dat hebben wij gemaakt voor Oproer. Ik vind het belangrijk dat Roermond cultureel gezien gewoon goed op de kaart wordt gezet. Ik ben van mening dat wij een heleboel te bieden hebben als stad. Het is een gezellige stad en dat mogen we ook op die manier laten bruisen. En ik vind het gewoon mooi om een steentje bij te dragen op die manier. We hebben nu 6 weken vakantie gehad en deze week zijn we weer begonnen. Nu gaan we er weer volle bak tegenaan, want we moeten ons klaargemaakt voor Oproer. Dat is aankomende zaterdag. Het is eigenlijk het weekend, vrijdag en zaterdag, maar voor ons is het zaterdag. We gaan met alle groepen gewoon voor de heer optreden. En ja, nu we 6 weken vakantie gehad hebben, moeten we nu even goed er tegenaan, zodat we met Oproer helemaal kunnen spetteren. Ja, Temdans is een dansshow voor jong en oud. We hebben de jongste vanaf 4 jaar. En ja, dat is nooit te oud om te dansen, dus ja, we hebben geen leeftijdsgrens. We doen van alles. Swingkids, jazzdans, streetdance, showballet, moderne dans. Eigenlijk ja, van alles. We trainen elke week in cafézaal uit Leeuwen in Leeuwen. Nou, we hebben voor de vakantie al stiekem een beetje getraind. We van tevoren al wisten natuurlijk dat Oproer eraan ging komen. En ja, we hebben niet een bepaald thema. We hebben gewoon eerder leuk zien de beste kan zien. En natuurlijk hebben we ook een samendans hoe alle dansers groot en klein samen dansen. We dansen met Temdans om 4 uur op het Kloosterwijnplein. En we mogen dansen tot 4:15. Dus we hebben zelf 3 kwartier voor alles te laten zien. En het klinkt heel lang, maar voor ons is het heel kort. Want ja, we willen natuurlijk zoveel laten zien. En met die 100 leden is het natuurlijk wel lastig om het allemaal in 3 kwartier te proppen. Maar we gaan ons best doen. Zaterdag om 4 uur, Bido Oranjerie, Kloosterwijnplein, Temdans, dat mogen we absoluut niet missen.